Even, blijf even. Kom maar even, ik maar even weg, dat je gewoon erop bent. Oké, kom op en even snel, hè? Hoog trappen ook, juist. Hé, trappen, het hoeft niet hard te zijn. Hoog trappen, juist. Goed, juist, Petra, weg en aan je auto. Niet aan het bed tegen de blessure. En break. En afstand, feest gelijk, handen omhoog. Maak je combinatie stil. Goed. En heel dicht. Heel goed. Goed je hand zo. Juist. Kom op. Hard dicht. Juist. Juist. Goed. Ja, dat is het. Oké. Ja, oké. Blijf door.